Kom al jaren aan tante. Als kind was je altijd vreemd geweest van mij. Hoi. Hoi, maasje. Ze staat versteld van de rijkdom van de taal. Er zijn de mooiste beschrijvende woorden en uitdrukkingen. Ik kom al jaren aan tante. Als kind was je altijd vreemd geweest van mij. Zo'n mooie vrouw, maar als je mond opgaat, wou ik weghardloop. Moeder heeft mij altijd met open arms omhelst. En tante gesê, dit is wat gebeurt wanneer je niet gereeld kuier nie. Ik leer oor jou eerste aankomst. Dit was per boot. Ik is groter nou, tante. Verstaan toch asseblief, as kind het ek nie van beter geweet nie. Maar ek het die verstand om te weet ek nou by jou wil wees. Ek kom kuier nie meer nie, tante. Die al ewige tyd my moeder het my amper laat vergeet van my wortels, maar dit is wat ek hou van jou, tante. My wortels sal nooit vrek op grond wat so vrugbaar is nie. Jy het maar altyd jou stempel op my gehad. Ek skryf die brief aan jou tante. Ek het begin leer om soos jy te wees. Vriendelik, warm, kleurvol en liefdevol. Maar jy vat nie nonsens nie. Ek sien op die televisie hoe jy opstaan vir waarin jy glo. Jy laat duisende stemme een hoorbare stem word. Hoendervleis, tante. Ek leer om soos jy te praat. Jy klink baie na moeder, maar soveel mooier. Shhh, moet daar asseblief toch nie sê nie. Jou deur staan altyd oop om allemaal te verwelkom, met oop arms en een oop hart. Al aard ek na moeder, sal jy my aanvaar as jou eie. Jy is nie die makkelijkste mens nie. Nes allemaal het jy jou goeie en jou slechte dag. Maar as mens is deurgedring het na jou toe, is jy een van die mooistes onder die sterrestelsel. Hoi. Hoi, maasjekin. Hy groet jou. Hoe heet u? Wat so goed? Hy vra, wat is jou naam? Ek is Charlie van die Kaap. En jy? Begryp jy niet? Van Riebeek, ja, hy het my huis gegryp. Hy vra of jy verstaan. Daar was die tyd om mekaar te verstaan nie. Jy klink so exotisch. Ja, ek is een mengel van die Khoisan, die Bantu en die Witman. Krijg jy nou vandag van my, ek kal het. De opgewonde studenten omringt zich met woordenboeken en aantekeningen en begint Nederlands te studeren. Ze staat versteld van de rijkdom van de taal. Er zijn de mooiste beschrijvende woorden en uitdrukkingen. Het is een ontdekkingsreis door de taal en cultuur van een ander land. Terwijl je de woorden leert, proef je moeiteloos de stroopwafels in je verbeelding en zie je jezelf al fietsen door de grachten. Maar al snel ontstaat er verwarring en consternatie over de lidwoorden en voornaamwoorden. Het kind, maar de zoon. Het meisje, maar de meisjes.
En voor elke taalregel zijn er ook uitzonderingen die je gewoon uit je hoofd moet leren. Je begint te beseffen dat er belangrijke verschillen zijn tussen Afrikaans en Nederlands en dat Nederlands veel ingewikkelder blijkt te zijn dan je aanvankelijk dacht. Voordat je ontmoedigd raakt door al deze nieuwe taalregels, moet je jezelf eraan herinneren hoe graag je door Nederland wilt toeren en dan gemakkelijk kunnen communiceren. Je ziet de molens voor je geestesoog en proeft de Hollandse gebakjes op je tong. Dus je gaat door met de studie van de taal en in een rukje gaat het goed. Helaas, pindakaas. De euforie is echter van korte duur. Want dan kom je bij de werkwoordstructuur met de presens, infinitief, imperfectum, perfectum en andere fenomenen waar je nog nooit van hebt gehoord in je leven. Je hartslag versnelt en je ogen flitsen wild heen en weer, terwijl je probeert alle nieuwe informatie bij te houden. Je droom van Nederlands sprekendheid glipt je willekeurig door de vingers, maar je geeft niet op. Aldoende leert men en je moet uit je dorpen kijken. Als een land zo mooi is en zoveel heeft bereikt, hoe kan de taal dan niet meedoen? Net zoals de zeeman van Valère het onbekende moest betreden en kolonies moest zichten, zo zal ik ook volharden en deze prachtige taal veroveren, die al deel uitmaakt van mijn DNA. De houder wint, de vruchten zullen de belofte der bloemen overtreffen.